Goedenavond en welkom bij Museumplein, het programma dat wekelijks verslag doet van de activiteiten hier op het plein voor het Limburgs Museum. Met kunst, cultuur en leuke gasten. Vandaag binnen vanwege het weer, dus we kijken even wat er te doen is. Wat is dat hier even nieuw? Ja, we zijn de originele vinylplaatjes in het rijden. We hebben allemaal plaatjes meegenomen van de Flower Power tijd. En volgen mensen gewoon zelf lekker wat te zoeken. Dat is wat we hier in het rijden zien overal. Maar is het niet veel handiger om gewoon cd's te draaien? Nee, er moet ook een beetje sentimentaliteit bij zitten. En dat zit eigenlijk in de vinyl zitten. En op het moment dat ik een beetje in die bakkingsbladeren die we meegenomen hebben, dan zie je allemaal de hoesjes. En daar zit vaak een verhaal aan. Bonnie Sinclair, is dat iets wat kan bekoren? Dat is niet echt voor mij, nee. Maar deze vind ik wel helemaal in de sfeer. San Francisco van Scott McKenzie is die. Dat is echt van de generatie van de Flower Power. Waarom is het zo goed? Ja, het was toen al een superhit en zo. Maar ja, nu is het ook jeugdsentiment. Puur jeugdsentiment. Net als die hele tentoonstelling hier natuurlijk. Ik zoek eigenlijk een nummer van Kiss. Ook eind jaren 70 of zo. Maar dat wordt geen meer opgegroeid, zie? Ja, opgegroeid, maar ik vond het wel leuk altijd, ja. Zat je zelf ook wel eens zo gesminkt in de kamer dan? Ja, elke keer van bijna. De French Song van Lucille Star. Maar dan praat ik over min jaren, hè. En welk jaar is dat? Voorstellen natuurlijk, ik kan het zo niet voorstellen, maar ik wel. Welk jaar is dat? Nou, Lucille Star, dat is van ja, 60 tot vuurnacht denk ik. Net tot vuurnacht, dus. Iets voor min een tientje. Net voor die een tijd. Maar kan ik dat me van dicht naar voor verstellen? Dat is echt vroeger zo'n pleetjes haast, maar ik ben toch veel te jong voor, of niet? Ja, ik vind het wel heel leuk. Het is een dag wat extra's, hè, vinyl. Maar hoe komt dat vanavond aan bij dit? Nou, papa is ermee begonnen met Jacques samen, Camereux. En dan ben ik met Jacques verder gegaan. Ja, ik vind het heel leuk om te doen en vooral de reactie van de mensen als ze pleetjes uitzoeken. Ja, dan hebben we toch speciale herinneringen aan het nummer. Maar hoeveel pleetjes heb je? Nou, we hebben op dit moment een 8000 ongeveer, plus minus 8000. Het zijn allemaal hits van eind tot en met 5 en er zijn natuurlijk veel meer geperst vroeger. Maar het gaat dus eigenlijk om het herkenbare. Dus eigenlijk min of meer jong en oud kind die pleetjes wel. Is het niet veel makkelijker om 8000 nummers op een USB-stick te zetten? Hè? Ja, dat is veel makkelijker, dat klopt, ja, inderdaad. Waarom doe je dat niet? Dan hebben we niks meer te doen, denk ik. Maar dit is wel de muziek die leuk is volgens mij. Ja, luister, dat is van onze tijd nostalgie, hè. Wat hebben we anders nog? Ja, dan moet het toch wel een beetje zien wat ruiger. Ja, een beetje de stevige gitaarmuziek, zeg maar. Ja. Het is eigenlijk net de soft als ze nou. Ja, dat vind ik ook wel leuk, als er maar een gitaar in zit, laat ik het zo zeggen. Ik vind wel dat er minimaal één gitaar in zit. Wat brengt dat bij u boven, zo'n plaatje? Ja, toch wel een hele leuke tijd. Gewoon ja, heel relaxed met z'n allen en zo een beetje chillen, zo noem je dat nu, toen niet. Maar ja, het was wel een hele... Flower Power, dat was wel een nu besteed destijds. Ja, het was echt een hele leuke tijd, ja. Ja, echt wel. Wat was het hoogtepunt van die tijd? Ja, eigenlijk was Woodstock natuurlijk het super hoogtepunt, maar dat was voor ons dan een beetje te ver weg. Maar ja, een beetje hangen in de park en zo, dat hoorde er ook wel bij toen de tijd. Dus het was toch wel erg leuk, ja. Maar er zijn gewoon niet je pleetjes dan? Nou, toevallig weer op dit moment weer vinylpleetjes uitgebracht. Dus er zijn enkele artiesten die op vinyl weer de nummers uitbrengen. En dan gaat het dus niet op een mp3-spelertje, maar dan gaat het echt op een vinylpleetje. En wat is de hit van het moment? Van dit moment is Duffy. Die heeft een leukje gemaakt die goed verkocht wordt. En, ja, dat duidt het goed bij iedereen? Ja, dat duidt het goed en ja, dat pakt ze dus ook wat jongeren mee. Die organiseren. Welk nummer is het eigenlijk wat opstaan? Ja, dan moet ik even spieken, dat zijn de Monkeys. Oh, dat was wel altijd vier. Ja, ik weet het niet alles. Ik ken ze niet allemaal. Ben je nog leren? Ik ben nog leren, ja. Ja, ontdek ze dan nog regelmatig wat dan? Ja, iedere keer met rijden weer, verschillende nummers. Absoluut. De volgende plaat is Elvis Presley, Kiss Me Quick. Die kost ze wel. Dat wist ik al, ja. Dat waren de Vinyl Boys hier afgelopen week. We kijken ook alvast vooruit naar komende donderdag. Dan staat Lisa Weiss hier met haar band, hopelijk buiten. Ja, gypsy muziek, als ik zelf muziek maak en ik maak niet iets om iets te maken, maar omdat het op mijn pad komt, wat het ook is. Als ik nog naar Samoa ga, ik heb een lied geschreven over Django Reinhardt. In Granada, Sevilla, er is een lied ontstaan. Over mijn familie, ja, van alles wat. En Django Reinhardt is natuurlijk ook de gypsy jazz muziek. Ja, daar is een beetje alles hoe ontstaan en zo, hè, omdat we elk jaar heen gaan en we hebben toch een leuke tijd.
En dan ontstaat het uiteindelijk vanzelf. Maar dat is nog steeds een grote inspiratie dus. Ook ja, gedeeltelijk. Ja, en de jongens waar ik mee speel, de band, dus eigenlijk daar heb ik nog nooit mee gespeeld donderdag. Dus een verrassing. Surprise! Dat ik zo eigenlijk in Amsterdam met het regime, Auschwitz-regime, er zien een paar muzikanten die doorzien. En ik zou dat dus ook zien, maar ik ben dus omdat ik een week weg ben geweest. En dus die mensen die ik ook nog speel, ik heb nog nooit mee gespeeld. Dus je bent sowieso bijzonder. Altijd bijzonder, hè. Ik bedoel, als je iets creëert, en dan dat is altijd bijzonder. Dus dat is verrassing, zou ik zeggen. Morgen vertoont het Limburgs Museum de bijzondere documentaire Binnenkant van een verzet over het verzet van Limburgse priesters tijdens de Tweede Wereldoorlog. De documentaire uit 1985 corrigeert het beeld dat kort na de oorlog was ontstaan dat katholiek Limburg passief had toegekeken. Museum van Bommel van Dam start deze week met het project Mapping the Landscape, waarbij 8 kunstenaars de identiteit van het landschap in de Euregio gaan onderzoeken. Alle kunstenaars kiezen daarbij een eigen insteek op locatie. De resultaten zijn vervolgens te zien in het museum. We beginnen deze week met het project Mapping the Landscape. Wat houdt dat precies in? Er gaan 8 kunstenaars op zoek naar de identiteit van het landschap in de Euregio Venlo. Dus het landschap aan de Nederlandse en de Duitse kant van de grens rond Venlo. En wat gaan die kunstenaars dan precies doen eigenlijk? Zij starten allemaal met een kunstproject. Dus het worden 8 totaal verschillende projecten. Eén iemand gaat aan de slag met leegstand, iemand met de grens. Iedereen kiest een aparte invalshoek. En ze realiseren een project op locatie, in de openbare ruimte, waarbij op een of andere manier ook het publiek een rol krijgt. En wie mag het spits afbijten? De eerste kunstenaar die gaat starten is Frank Kolen. Hij gaat met een hete luchtballon omhoog en scant vanuit het mandje recht naar beneden het landschap. En af en toe zoomt hij in en op de plaats waarop hij inzoomt gaat later een kort toneelstukje plaatsvinden. En daarvoor zoekt hij figuranten en acteurs die hem daarbij kunnen helpen. En die figuranten en die acteurs die zijn al bekend of zijn die mensen, moeten die nog gezocht worden? De mensen die daarvoor interesse hebben om mee te werken, die mogen zich aanmelden. Je hoeft geen enkele ervaring te hebben met acteren. Als je het leuk vindt om onderdeel te worden van een kunstfilm van Frank Kolen en je vindt het leuk om iets te doen in een van de wijken van Venlo, dan kun je je aanmelden bij het museum. En ik denk dat het makkelijkste is via het e-mailadres info@vanbommelvandam.nl. Vanaf vrijdag zijn in de nieuwe mikwezaal van het Limburgs Museum foto's te zien van de Amerikaanse Janice Rubin. Ze fotografeerde modellen die zich onderdompelen in het water van een mikwe. De poëtische en intieme impressies vormen een mooi contrast met de archeologische resten van de 13e eeuwse mikwe zelf. Tot zover de eerste uitzending van Museumplein. We zien u graag terug komende donderdag hier op het plein zelf en anders volgende week dinsdag bij Omroep Venlo. Tot de volgende keer. Since I saw